Wiel, wij hebben zo meteen een afspraak met de wijkagent. Dit heet een nogal criminele wijk te zijn, maar hoe was dat dan vroeger toen jij hier als kind woonde? Het is altijd een volkswijk geweest. En in een volkswijk gebeuren allerlei dingen die wel en niet mogen. Dus hier had je inbrekers, hier had je burenruzies, hier had je van alles. Maar we hadden geen wietplantages. En zelfs huiselijk geweld kan ik me heel weinig van herinneren. Heilust staat bekend als een wijk met veel werkloosheid, verslavingen, armoede, overlast en geweld. Wijkagent Luc van Hoof kent de problemen uiteraard. Maar gelukkig zijn er ook wat verbeteringen. Voor een aantal jaren geleden, was net voor mijn tijd, is er hier een soort jeugdbende actief geweest. Die is toen door de politie aangepakt. Natuurlijk gebeuren hier strafbare feiten. Drugshandel op kleine schaal dan. Ja, je zit hier ook wel eens met wat thuisplantjes, een beetje hennepteelt. Die dingen. Waar wel veel meer zitten is diefstallen van auto's. Huiselijk geweld is hier, vind ik sowieso in de hele Parkstad, veel meer dan waar ik vandaan kom. Er is een hoop kleingeld gestolen van de kinderen en frisdrank en een beetje snoep. Kleingeld van de kinderen? Kleingeld van de kinderen. De kinderen hebben hier binnen potjes. En hier in deze potjes sparen de kinderen. En dan praat je over een kleine 60 euro aan kleingeld. Er zijn later 3 mensen opgepakt. Dus die de inbraak ook al hebben bekend. En ja, het waren mensen hier uit de straat. Maakt het dat extra pijnlijk dat het iemand uit de straat is? Dat maakt het extra pijnlijk, ja. Met het hondje, hè? Oh, balletje kapot. Hè? Is er hard een wijkagent nodig in deze wijk? Ja, absoluut. Waarom? Ja, ik vind het zelf, het wordt steeds erger. Met ja, veel overlast.